Hoi, dit lapje gaan we vandaag maken. We gaan weer beginnen met een losse ketting, deze keer van meervoud van 3 plus 3 keer lossen. Ik doe een klein stukje deze keer, ik doe 9 lossen plus 3 keer, dus ik maak er 12. Het is per hand is het verschillend hoeveel steken je op moet zetten, want je lapje moet 20 bij 20 centimeter worden. En dat moet je gewoon zelf uitrekenen. Daarom staat er ook bij dat het de meervoud van iets plus iets moet zijn. Dat meervoud is dus het patroon. En het plus zijn de keerlossen die je ervoor nodig hebt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Dan gaan we een stokje maken. Oh, deze rij wordt helemaal stokjes trouwens. Dus we gaan het eerste stokje maken in de vierde gat vanaf de naald. Dus altijd met een stokje, dan heb je alvast met je keerlossen een stokje gemaakt. Deze toer wordt helemaal stokjes. Maar pauze. Ik heb één toer met stokjes gemaakt. Dan gaan we nu 3 keerlossen maken. En deze gaan we met reliëfstokjes en gewone stokjes afwisselen. Een reliëfstokje doet als een stokje gewoon je draadje om de naald. En dan ga je in plaats van in het gat, ga je om het stokje heen. Dan pak je daar je draad achter. En dan maak je gewoon je stokje af als normaal. Het ziet er nu even heel raar uit, maar het komt zo goed. Dan gaan we nu 2 gewone stokjes doen. 1, 2... En dan laat ik nog een keer zo'n reliëfstokje zien. Want die komt er nu weer aan. Dus je gaat achter om je stokje heen. Je trekt de draad erachter langs en dan maak je je stokje af. Dan heb je 1 reliëf, 2 gewoon, 1 reliëf. Dan gaan we weer 2 gewone maken. 1, 2... Twee gewone stokjes, 1 relief stokje. Dus je steekt hem om het onderliggende stokje heen. En dan trek je je draad er doorheen. En dan maak je het stokje gewoon af. Dan gaan we weer 2 gewone stokjes. En daar eindigen we mee. Dan gaan we weer 3 keer losmaken. En aan deze kant gaan we het net anders doen als daarnet. Dus we beginnen nu, zeg maar waar de gewone stokjes hebben gezeten, komen nu reliëfstokjes. Dus het wordt nu 2 reliëfstokjes naast elkaar, 1 gewoon stokje. Dus 1 reliëfstokje. Oh. Dus aan het begin even priegelen, maar op een gegeven moment heb je het door. En dan gaat het eigenlijk gewoon vanzelf. Tweede reliëfstokje. Dan doe je 1 gewoon stokje op het onderliggende reliëfstokje. Dan gaan we hier weer 2 reliëfstokjes maken. 1, 2 reliëfstokjes. Dan gaat er weer 1 gewoon stokje bovenop het andere reliëf. Dan gaan we nog 2 reliëfstokjes maken. En dan ga je zien wat er gaat gebeuren met het patroontje. Is erg leuk. 1, 2 relief. En dan doen we hier nog 1 gewoon stokje op. En dan wordt het een wafeltje.